Vorig jaar zijn we daarmee begonnen. En we hebben daar behoorlijk wat uren op moeten duiken om dat voor elkaar te krijgen. We hebben daar 15 duiken op gemaakt. En we hebben 13.000 bruikbare foto's gemaakt van de Hilme Hoeker. En in Nederland hebben we met speciale software hebben we dat allemaal weer in elkaar laten rekenen eigenlijk tot een 3D-model. Dus dan krijg je echt een driedimensionaal digitaal model. Dat kan je ronddraaien, daar kan je in, daar kan je naar kijken. En ja, dus echt 3D. En dat hebben we later weer in virtual reality gezet. Dus daar kun je doorheen lopen. Misschien voor mensen die het systeem niet technisch weten, krijgen die 13.000 foto's niet in hun hoofd. Hoe moet je dit doen? 13.000 foto's, het is niet vlakke foto's, het is 3D. Hoe doen jullie dit? Ja, het is technisch wat je eigenlijk doet. Je bedenkt van tevoren hoe je die foto's moet maken. Je kan niet zomaar in het wilde weg foto's maken, maar je moet echt een heel pad uitstippelen op het wrak, hoe je wil gaan. En daar maak je allemaal foto's van. En al die foto's bevatten een heel klein beetje informatie. En omdat die software die is intelligent, die is in staat om die informatie weer terug te plaatsen naar hoe het eruit gezien heeft. Dus hij is in staat om al die informatie uit die foto's te halen en dat weer terug te plaatsen in de ruimte. En ja, die foto's zelf, als je die ziet, dan zie je daar ook geen wrak in. Dat zijn allemaal foto's gemaakt van een meter afstand ongeveer. Fracties. Dus je ziet eigenlijk alleen maar een klein stukje van de huid van het schip of wat koraal hier en daar. Maar al die foto's bij elkaar, die geven de software de informatie om. En dat klinkt simpeler dan het is, want je zit met heel veel technische uitdagingen nog. Maar in principe is het zo dat al die informatie, die wordt weer teruggeplaatst in een digitale ruimte. En dan krijg je dus een model. En dan krijg je dus bijvoorbeeld dit. Dit is een duikkaart die we hebben gemaakt. En dan zie je dat die echt klopt, omdat het is meetkundig correct, alles wat je doet. Ja, moet je foto's maken en ook duiken. Hoe doen jullie dat? Dat is inderdaad het moeilijke. Dus fotogrammetry, de techniek die wij gebruiken, die wordt boven water wel meer gebruikt. Maar op het moment dat je onder water komt, voeg je daar allerlei complexe dingen aan toe. Ten eerste zit je met de duikveiligheid. Nou, daar is mijn vader voor. Die houdt mij scherp in de gaten. Die houdt de tijd in de gaten en onze gasdruk, dat we veilig duiken, onze decompressietijd. Maar daarnaast heb je ook nog technische uitdagingen. Je moet eigenlijk ook je route met goede vindtechniek perfect langs het wrak zien te maken. Je planning die je van tevoren hebt gemaakt, die moet je echt doorlopen. En daarnaast zit je ook nog met het feit dat onder water licht heel snel verdwijnt. Dus op het moment dat je licht hebt onder water, ben je een meter verder, dan is het alweer kwadratisch afgenomen. En iedere keer dat je een meter verder komt, heb je minder licht. Dus daarom zitten we er ook zo dicht op, om optimaal gebruik van het licht te kunnen maken. Dus alles bij elkaar behoorlijk wat lastig en stof. Ja. Zeker in die ruimte, daar zijn we nu mee bezig. We willen ook de binnenkant compleet gaan maken. Ja, daar moet je ook zorgen dat je natuurlijk geen stof maakt, want stof is geen zicht en dan geen foto's. Ja.